inhouden. Dan kies je een refrigerator box. Dan kan je hem op of afzetten. Switch on. Switch off. Switch on selecteren we. Druk je gewoon op, staat pijltje erachter. Dan kan je de temperatuur selecteren. Je gaat naar links draaien van 1 tot de maximum is hier. En de geselecteerde druk je, voilà. Dan ga je terug en druk op back. Voilà, terug in het hoofdmenu.